Yes, beste kijkers, leuk dat jullie weer kijken. Zoals jullie zien heb ik mijn bike weer terug. Zoals jullie weten van de vorige video heb ik mijn trip moeten beëindigen, helaas. Mijn trip naar Punta Banya 2025 had ik een jaar van tevoren gepland. Maar helaas heb ik het moeten beëindigen door die fucking kutpech. Veiligheid, dat is het belangrijkste. Dat kan ik wel vertellen. Ik had hier zo erg naar uitgekeken om daar naartoe te gaan. Want ik had dit wel echt een jaar van tevoren had ik dit gepland. Maar ja, helaas moeten beëindigen. Dus ja, uiteindelijk heb ik mijn motor bijna een week niet gezien. Hij heeft ongeveer op 3 verschillende locaties heeft hij ook tijdelijk gestald. Want het duurde ongeveer 3-4 dagen totdat hij echt bij de dealer was. Dat ging allemaal via het ANWB. Daar had ik verder ook geen grip op om het proces te versnellen. Dus ja, helaas. Maar goed. Uiteindelijk is hij wel bij de dealer gekomen. Ze hebben hem eigenlijk wel gelijk nagekeken. En tot conclusie kwamen ze achter dus dat die wiellagers kapot waren. Zoals jullie in de vorige video zagen, was ik ook heet bezig met de bandenspanning. Ja, waarom doet hij het nou weer niet? Godverdomme. Fucking hell. Maar dat was helemaal goed. En toen zei ik van ja, ik denk dat het aan de wiellagers lagen. En ja, uiteindelijk waren de wiellagers ook kapot. En ik vond het ook wel heel bijzonder. En ook wel super slecht, want ja, 12.000 kilometer en nu al kapot. Ja, dat is niet goed. Maar goed, die dealer heeft mij super goed geholpen. Uiteindelijk viel het allemaal binnen de garantie. Dus die wiellagers die kapot waren, waren niet voor, maar achter. Ik had wel het gevoel dat ze allebei kapot waren. Maar uiteindelijk was die achterste kapot. Ze hebben mij uiteindelijk ook die wiellagers laten zien. En geloof me, dat zag er echt niet goed uit. Dus de helft daarvan, van die kogels, die waren allemaal weg. Ja, en toen dacht ik van, wow yo, dat is wel echt super gevaarlijk. Ja, ik kan het niet echt beter uitleggen van hoe die situatie was. Maar geloof me, ik was echt fucking bang op de weg. Moest je nagaan dat ik op meer dan, ja, zeg maar 100 km per uur op de snelweg met een kapotte achterwiellager rijd. Zoals ik zei, dat ding begon helemaal als te gek te trillen. En ja, ik ben ook wel blij dat ik uiteindelijk zo snel mogelijk aan de kant ben gestopt. Want geloof me, als ik door was gereden, was het sowieso niet goed afgelopen. En ik ben ook echt blij dat ik uiteindelijk wel die keuze had gemaakt. De bike heeft verder ook geen schade. Omdat hij wel een paar dagen op 3 verschillende locaties heeft gestaan. De dealer wou hem ook wel super graag helpen om mij op te pikken. Zelfs ook door een externe partij. Maar dat ging ook helaas niet. Maar ik ben wel super blij dat ze mij ook wel de moeite hebben gedaan voor mij om te zorgen dat ze wel mijn bike konden ophalen. Maar uiteindelijk heb ik natuurlijk zelf de ANWB gebeld, want daar ben ik natuurlijk lid van. Dus ja, het is uiteindelijk allemaal goed gekomen. De reden waarom ik eigenlijk heel graag naar Punta Banya had willen gaan is omdat ik eigenlijk vorig jaar, zoals ik zei, het beviel me gewoon super goed. Omgeving en de sfeer en zo. Al die motoren en ja, ik kan het eigenlijk niet omschrijven, maar goed. Ik wil dit jaar heel graag gaan en ik had allemaal een planning wat ik allemaal wou doen. Anders doen wat ik vorig jaar had gedaan, zeg maar. De bedoeling was eigenlijk dat dit eigenlijk de laatste keer was om daar naartoe te gaan. Ik wil eigenlijk meerdere plekken zien eigenlijk. Hoe graag ik ook wel daar naartoe wil gaan. Ik denk ook wel als je elk jaar naar dezelfde gaat, dat het ook wel uiteindelijk wel saai begint te worden. Misschien dat ik nog wel een keer daar naartoe ga, maar niet voor de komende paar jaar. Er zijn veel meer plekken op de wereld, Europa, om even zo te zeggen, waar gewoon meer van die zulke gekke motorevenementen zijn, waar ik heel graag ook naartoe wil gaan. Dus ik denk van, ik kan beter maar gewoon elk jaar weer naar een ander land gaan. Ik heb gewoon een super mooie bike, waar ik echt super tevreden mee ben. En met deze bike kan ik gewoon heel makkelijk ja, naar andere landen rijden eigenlijk. Hij is zo comfortabel, ik kan makkelijk spullen meenemen. Lange afstanden, perfect. Natuurlijk, Harleys zijn ook gemaakt om op lange afstanden te maken. Dus ja, super blij mee. Wat ik ook vergeten te vertellen was, is dat ik nieuwe Risers erop heb gezet. Ik weet niet of jullie het goed kunnen zien. Ik denk het wel. Van Rix Motorcycles. Rix Motorcycles is ook een merk van een Harley dealer in Duitsland. Die hebben ook een eigen huismerk. Ik vond deze Risers eigenlijk super nice, omdat hij best wel eigenlijk overeenkomt met de originele. En ik hou
meer van dat mijn bike niet erg, hoe moet ik dat zeggen, heel erg opgepimpt is. Maar ik hou wel gewoon meer van de originele looks. Omdat het gewoon natuurlijk een hele vette bike is van zichzelf. Super tevreden mee. Dit is trouwens een 6,5 inch. En ik zal ook even laten zien. Kijk. Dus zo kunnen jullie ook mij beter zien op de bike. Wat hoger. En zo op deze manier kunnen jullie ook mij beter horen tijdens het rijden. Ja, ik zit nu gewoon echt perfect. In plaats van zo naar voren gebukt, zit ik nu meer rechtop. Dus voor mij nu op lange afstand rijden is het gewoon echt perfect. Ik heb wel het originele stuur heb ik wel behouden. Want het originele stuur is gewoon voor mij prima. Volgens mij is dit een midband. En ik kan uiteindelijk altijd nog voor een ander stuurtje gaan. Misschien ga ik uiteindelijk wel voor een high band bar. Maar dan moet ik even kijken. Dus ja, maar kwaliteit van dit, echt perfect man. Echt super goed. Ik zal even een goed beet. Het is trouwens ook een pullback, zoals jullie zien. Een pullback. Dus ja, origineel zijn het gewoon straight risers. Maar een pullback is echt zo comfortabel. En dat had ik natuurlijk ook bij mijn sporters en dat is echt perfect. Kijk, het is ook echt heel mooi gemaakt ook. Mooi solide, echt kwaliteit. En voor zijn prijsklasse is het echt supergoed. Echt supergoed. Die kunnen wel echt concurreren met, hoe moet ik dat zeggen, met de meest trendy risers, om even zo te zeggen. Ik zeg niet dat ze allemaal slecht zijn, maar voor dit echt perfect. En zoals ik zei, ik hou meer van dat het nogal een beetje minimalistisch is, zeg maar. Ja, als jullie snappen wat ik bedoel. Dus die risers zijn 6,5 inch. Met stuur erbij, originele stuur is volgens mij 2,5. Dus zitten we nu op totaal 9,5 inch. In centimeters is dat volgens mij, ik denk 9,5 inch, 18 centimeter. 18 centimeter zitten we nu in totaal. Dus. Ik heb trouwens ook gelijk een stuurtas gehaald. Van Trashing. Super nice. Kijk, ik heb mijn handschoenen erin. Ja. Want ik had al een stuurtas, maar die stuurtas die was al helemaal beschimmeld door de regen en zo. Dus dat was al fucked up. Maar ja, deze stuurtas is wel beter man. Ja, helaas mijn trip moeten beëindigen. Punta Banja. Het is wat het is. Zoals ik zei toen in mijn vorige video, dingen kunnen niet altijd gaan zoals je had willen lopen. Maar uiteindelijk ben ik er wel goed mee afgekomen. Dus dat is natuurlijk het belangrijkste. Dus ja, in ieder geval ben ik ook aan de andere kant wel blij dat het nu is gebeurd. Want als ik bij de volgende trip had gedaan, dan was dat sowieso helemaal kut geweest, denk ik. Dus houd even in de gaten. Vergeet niet te liken en de comment te gooien en te abonneren. Om nog meer zulke video's, vlogs, hoe je het ook wil noemen. Het liefst wil ik eigenlijk motortrips maken, want dan vind ik het natuurlijk het leukst. Dus houd even in de gaten.